Goedemiddag allemaal, vanaf de haven van Ierske, in de winter, mooie open dag, je kan het niet goed zien, maar het is blauwe lucht, wel fris. En als jullie, zeg maar naast mijn hoofd zijn, zien jullie een kraan in de verte en die staat op een baggerboot en die is de haven aan het baggeren. En dat zijn werkzaamheden die in de winter gebeuren. Als er minder boten liggen, dan wordt er weer gezorgd dat de diepgang goed is, zodat de boten weer naar binnen kunnen varen in de zomer. En ze ruimen ook meteen de rotzooi op die op de bodem ligt. He, want er ligt natuurlijk een hoop rommel in het water. Er valt wel eens wat overboord. En dat zie je met iedere schep die naar boven komt. Wordt zo'n haven eigenlijk weer onder water netjes gemaakt. En dat deed mij eraan denken dat we dat als mensen in deze tijd ook kunnen doen. Natuurlijk zijn er schrijnende situaties van mensen die het heel zwaar hebben. Daar wil ik echt niet aan voorbij gaan. Maar voor de meeste van ons, we kunnen ook in deze tijden de tijd gebruiken om op te ruimen, om te zorgen dat we dat wat niet zichtbaar is, wat onder water is, dat we dat opruimen, leeggooien en zorgen dat dadelijk als we zelf weer in volle kracht vooruit kunnen gaan, dat ook die onderlagen weer netjes opgeschoond zijn en dat we weer lekker aan de bak kunnen. Ik wens jullie een hele fijne middag.